Ja, goeiedag plaatssprekers. Mooi dat je allemaal weer klaar zit voor een Weltspraken podcast. Vandaag willen we zo bekijken hoe dat nu met andere minderheidsspraken gaat. Ja, maar zou je zeggen, wat hebben we daar nou mee te maken hoe dat nog gaat met andere minderheidsspraken? Dat is een hele andere situatie. Maar feitelijk is het zo, overal waar je kijkt, overal loopt minderheidsspraken tegen dezelfde problemen. En ik denk dat als we vaker naar elkaar kijkt, en daarom deel ik op Facebook ook al die filmpjes van Maori en van Mi'kmaq en al die andere minderheidsspraken. Als we vaker naar elkaar kijkt, kunnen we van elkaar leren en misschien ook samen eens een keer een voes maken. Normaal gesproken kan je ook een voes maken in de zin van onderling, met de dialecten onder elkaar. Dus niet alleen het Twijs met Twijs, maar ook dat van hoe Twente ik eens een keer wat met Drenthe en met Groningen wat aan de vat. En met Leuvenau en Paul in Duitsland. Want ja, feitelijk moet groot onthouden dat ze wie maar een heel klein deel ziet van het spraakgebied. En nou ja, dat ze wie wel heel wat vindt en kunt en weet. Maar dat een heel andere leur zit dit elk helemaal niet weet dat ze wie plat keert. Dus ik denk dat we daar beter aan zullen doen. Dat is een keer spraakbreed wat voor te doen. Maar dat gaat nog niet al. We gaan het nog hebben over hoe andere minderheidsspraken, of wat daar eigenlijk mee is gebeurd. Het allerbekendste voorbeeld in Europa van minderheidsspraken dit stevig aan de weg timmert. Een van de bekendste voorbeelden is het Keltisch in Ierland. Ierland heeft wel heel lang een hele bijzondere status. Want iedereen weet gewoon, dat kun je niet omheen. Dat is een andere spraak als het Engels wat ze daar krijgt. En ook de oorspronkelijke spraken. Dus, doe geen mensen moeilijk over, alleen de leur zelf. En dat heet nog precies. Want daar haak ik juist vanaf. Wie kunnen we met ons allen van alles aanpakken en van alles willen. Maar ja, het was gewoon het beste als dat stelselmatig door. En als iedereen, het gewone volk daar achteraan zit. Als die dat weet. En dat is een beetje het probleem bij ons. De leur zelf weet het niet. Of een heel aantal weet waar, maar ze durft het niet of ze weet niet precies hoe deunig. Nou, ik zeg altijd, het is vrij simpel, je moet het gewoon doen. Meer is er niet van. Zeker in Nederland is er heel veel ruimte om dat te doen, want de spraken liggen zo kort bij elkaar dat kan. Dat ook Nederlanders hoe plat kunnen verstaan. De hoogkundigheid van mij, Guillem Belmar Viernes, dat is een Catalaan, die Fries heeft geleerd. Ze bestaat, ja. Maar daar zeggen ook, in Nederland leeft heel slim het idee, goh, dat Fries, dat is toch wel zo apart, dat kan je niet verstaan. Maar dat is ons anerkend, want hij het gewoon hoort. En hij heeft dat onderzocht, hij heeft daar een onderzoek naar gedaan. Hij heeft gewoon wil vreemde leur even van hoe het niks stuks Fries laten horen. En dat konden ze allemaal prima verstaan. Ze hoorden maar dat het geen Nederlands was en dat het Fries was. Maar zo gauw hij ze van de vuur vertellen van dit is Fries, dan in één keer konden ze het niet verstaan. Dus het is gewoon kangigheid eigenlijk. Heel slim leefde in Nederland nog het idee dat we hier één land, één spraak moeten hebben. En ik heb voor een aantal weken terug een hek met Gaston Dorren gekeerd. Dan die Limburgs en ik die plat. En dat wil prima naast elkaar, geen enkel probleem. Maar nog steeds denkt de leur dat zo gauw als je boet nu een dorpje of boet nu een spraakgrenzen komt, dat je dan in één keer totaal onverstaanbaar zult zijn als je uw eigen keert. En dat is natuurlijk grote kolder. Want, dat heb ik dus nog bewezen. Dus luister allemaal die andere podcast nog even. Als je nu een ouder hebt, dan kun je dat weer metmaken. Maar goed, we hebben over minderheidsspraken door heel de wereld eigenlijk. En kijk naar bijvoorbeeld het Iers. We hebben het al over het Iers. Als je het Iers erbij pakt, dat is verplicht op school. Iedereen moet op school verplicht Iers leren. Maar iedereen heeft er een hekel aan. En juist omdat het verplicht is. Moet dat dan ook met plat verplichten op school? Misschien wel. Maar het probleem met het Ierse onderwijs is dat ze het niet nuttig kunnen gebruiken. Het enigste wat ze daar doet is alle teksten opraken en gedichten vuurdreigen en dat soort dingen. Ja, daar heeft de jeugd gewoon helemaal niks met.
Dus geen wonder dat ze na de schooltijd er verder niks meer kunt of doet. Dus en er ook een grote hekel aan hebt, omdat het gewoon allemaal zo opgedwongen is. Dan kan je beter kijken nou eens één eiland verder gaat met het Welsh. Met het Welsh gaat het in één keer hartstikke goed, omdat het onderwijs daar heel slim heeft ingespeeld op het nuttig gebruik van het Welsh. Dus de Welsh kreeg alle ruimte. Het gaat alle kanten, is het in alle richtingen is het broekbaar. In het dagelijkse leven, openbare leven. En het is niks makkelijker als het is. Het is ook een vrij lastige spraak om te leren. Maar iedereen doet het. En als je maar vaker genoeg oefent met elkaar, dan lukt dat wel. Maar het probleem met is dat het allemaal zo... Ja, het moet allemaal alle teksten bij. En het moet allemaal... het heeft geen nut. Het is niet nuttig. Kijk, en met Welsh kan je overal redden, zeg maar. Daar kun je ook de boodschappen mee doen. En nou, dan kun je gewoon... met de camera of met de vriendin of... Ja, kan je gewoon kajen, als je dat weet. Met het Iers doe je dat niet zo gauw. Omdat het zo'n beeld heeft dat het alleen maar vuur op scholen is. En dat het moet en dat het geforceerd is. En dat wordt met je tering, zeg maar. Nou, ook nog kijk naar... ik heb pas dat filmpje op Welspraak gedeeld van Maori. Het Maori... Iedereen is helemaal wild van het Maori. Helemaal gek in de kop zien ze daar in Nieuw-Zeeland. Want Maori moet een vaste sterkring in de Nieuw-Zeelandse samenleving. Kijk, zo kan het ook. Maar terwijl hij terugkijkt in de tijd, nog geen 40 jaar terug, kreeg leur gewoon met de zwappen als ze Maori kan. En dan in één keer kan het waar. Maar omdat er zoveel leur, zoveel inzet zich zo hebt ingezet voor het behoud van die spraken en de aanjacht van die spraken, dat nog zelfs de eerste minister, dus de staatsminister van Nieuw-Zeeland, die gaat ook in één keer Maori leren. Dus met elkaar een beetje erop hamert dat het nuttig is, dat het gewoon kans heeft en dat het gewoon erbij hoort en dat het een deel is van uw identiteit, dan zien lui daar groots op. En het gekke met ons plat is, lui zitten hartstikke groots op, maar ze vinden allemaal dat het, alle teksten oprakelen, dat moet doen. En gedichten voordringen, dat moet doen. Nou, en wat krijg je dan? Dat lui er geen nut in zit. En wat je dan krijgt, is dat de boetenkaarten waar in het plat is, maar de binnenkaarten niet. Bijvoorbeeld een revuespul hier op de buurt, een revuegezelschap. Die maakt altijd reclame in het Hollands. Terwijl het helemaal in het plat gaat. Dat vind ik heel krom. Ik denk van, dan doe je toch ook gewoon anders in plat. Of hier onze gemeente gemeente Riesenholten. De gemeente Riesenholten is officieel tweesprakig. Je kunt aan de balie en plat, dus sassisch, je kunt en plat en Nederlands gebruiken. Maar dat kun je op de site niet weer vinden. Ja, maar we hebben één onderdeel op de site heel in het plat. Ja, wat voor gedeelte dan? Ja, het introverhaalke. Over dat de gemeente zo'n mooie gemeente is om mee te wonen. Maar daar zit lui niet op te wachten. Lui weet gewoon haar dagelijkse dingen kunnen regelen in haar eigen spraken. Dus niet alleen maar het mooie verhaal lezen, maar ook iets ouder. Hoe moet je met toeval heen? Of wanneer komt ze het ophalen? Of hoe zit dat hier met ondernemerssubsidie of weet ik wat? Dat zou prima ook in het plat kunnen. Alleen dan moet je de centen voor over hem. En dat heeft de leur niet. Dus dat is een beetje ons probleem. Kijk, het voordeel van het Iers ten opzichte van het Engels is dat het Iers echt duidelijk heel apart, heel afzonderlijk is. Daar kun je niet omheen dat een eigen sprake is. Het probleem met plat en Nederlands is dat ons plat zo slim verhollandst is, dat het inderdaad gewoon een verbasterd Hollands lijkt en dat lui het dus nog altijd als minderwaardig ervaart. En ja, dan moet je dus proberen dat te doorbreken en de lui van overtuigen dat het een afzonderlijke sprake is. En dat doe je dan niet alleen maar met mooie verhaaltjes of mooie gedichtjes, maar doe het nog eens een keer iets nuttigs in die sprake. Een van de andere dingen, dit ook voorbij komen, ik spreek van die Ier en dan zijn van
Ja, hartstikke mooi. Daar zie je daar ook zo fanatiek mee ziet. Om dat te bevorderen. Een van de dingen wij kunnen doen is op Twitch. Nou, voor de oudere generaties die weten wat dat is. Twitch is een kanaal waarop het gameplay een spelletje doet. Met de Xbox of weet ik hoe met. Als je een spelletje doet, dan kun je dat rechtstreeks uitzenden. Wat hij doet, kan je rechtstreeks uitzenden op Twitch. Zodat anderen leuk kunnen meekijken en kunnen leren hoe hij bepaalde dingen doet. Kijk, hij dat voor de eerste keer dat spelletje speelt, dan is er niks aan natuurlijk. Ik bedoel, want dan gaat het toen net zo slecht als hij. Maar stel nou dat hij heel goed zit in wat hij doet. Echt een kampioen in dat spelletje. Dan trekt dat leur aan om naar hoe gameplay te kijken, zeg maar. De manier waarop hij dat spel speelt, zeg maar, dat aanpakt. Hoe hij bepaalde handelingen doet, of hoe hij skate, of dat soort dingen. Maar in Ierland was er een heel goeie, dit had spelen en dan streamen en dan ondertussen kunnen vertellen wat het deed in het Iers. Dus terwijl iedereen Engels, omdat we hier allemaal zo druk zijn om Engels te leren, gaat de Engelsen zelf, of de leur die het van oudsher Engels spreekt, gaat zelf allemaal weer terug naar die andere spraken. Dat kunnen we ook. We kunnen ook onze gameplay in het plat doen. Maakt niks uit. Wie gaat hier naar rechts, hier maakt hier een koprol of wat voor spel hij ook maar dood. Skaten, skaten om de klempen of weet ik wat. Neem het maar op. Allemaal dat soort mooie uitspraken krijgen. Waarom niet? Waarom zou dat niet doen? Een sprake is zo oud als een jongste spreker. Maar het probleem met ons is altijd nou altijd meen dat het oud is en dat het alleen maar voor oude leur is en dat we alleen maar naar het oude moeten kijken. Nee, laat die sprake nog eens vrij te ontwikkelen in de hartjes van de jonge wichter, zeg maar. Laat ze er zelf mee aan kurken gaan. En laat ze dan een keer een foutje maken. Dat geeft niks. Dat is juist goed. Daarmee hoor je de sprake flexibel. Als je alleen maar hetzelfde weer kan als voor 100 jaar terug, dan is die sprake alleen maar geschikt voor 100 jaar terug. En is het logisch dat het nog niet meer besteedt. Want in deze tijd heel andere woorden nodig. Leven we in een andere tijd. Gebruiken we andere systemen. Onze samenleving zit katsaans in elkaar. Dat is gewoon zo. Dus daar moet ook onze sprake op aan kunnen passen. En dat zal niet helemaal hetzelfde meer zijn als voor 100 jaar terug. Wat we kunnen doen is met ons allen ervoor kiezen om het aan te pakken en het te integreren met onze samenleving. En dat is moet de laatste tijd een beetje aan schuilt. Kijk, heel veel lui zitten bij ons heel bang om erop aan te kijken te worden. Maar juist als je probeert voor te stekken, dan valt het als je het een keer verkeerd doet, juist op. Zeg maar, wat ik dus nog bedoel is dat als je in het Hollands probeert zo Hollands mogelijk te kunnen, terwijl je een zwaar Twijns accent hebt, als je dat probeert te verdoezelen, dat lukt ook toch niet. En het komt er altijd een keer uit, waardoor dat juist extra opvalt. Dus waarom we zo niet gewoon groot Twijns kunnen? En maar dat vindt de leur dan misschien niet mooi. Nou, misschien moet die leur er eens een keer aan wennen dat er meerdere spraken in deze contraien kunt wordt. Dus doe dat gewoon een keer. Ja, zo moeilijk is het niet. Maar goed, ja, andere spraken. Kijk, die hebt weer andere dingen erbij. Wat je bij ons heel slim hebt, is dat het altijd nog een beetje aan folklore en allerlei andere dingen hangt, zeg maar. En nou ja, bijvoorbeeld op klomp en kleerdragen en je moet bij de Middenmetro-vereniging. En je moet bakwas eten. En kijk, zo hij een heel beeld stereotypen die aan die sprake hangt. En die het maar gewoon in stand houdt. En dan niet bewijst dat het ook anders kan en dat het ook gewoon, modern kan zijn. En dat is een beetje jammer. En dat probeer ik hier dus te doen met weltspraken. Dat kun je dus van andere minderheidsspraken leren. Dit aan volle verder ziet met de acceptatie. Kijk, zoals het Catalaans in Spanje. Er zit nog altijd leur in Spanje. Dit meent dat Catalaans geen rechten heeft. Nou, en er zit natuurlijk 8 miljoen Catalanen die het dan heel erg wordt. En die zeggen van, ja, dat heeft waar. En wie kan je gewoon ons zingen en daar hij maar aan te wennen. Nou, en er zit zelfs stem om het Catalaans een officiële spraak in de EU te maken, in de Europese Raad. Zodat er ook oude zetters voor komen. En zodat dat gewoon legitimeerd wordt, eigenlijk. En ik vind dat
dat ook met plat kunt doen. Wie hebt, in de EU zit daar Annie Schreier en hoe heet een kerel alweer, Jens Gieseke geloof ik, had een kerel heten. Er loopt heel veel leur uit het Neersasse spraakgebied in de EU rond. Die zon gewoon misschien anders een keer de kuppen bij elkaar moeten stekken en zeggen van ja, deze sprake is er gewoon. Doe er wat met. Kijk, en hij kijkt wat bijvoorbeeld Annie Schreier doet. Annie Schreier is een Europees parlementslid uit Twente. Maar dan kan je alleen het twijs boeten de officiële kanalen ummen. Kijk, het zal nog veel mooier zijn voor de sprake als Annie nu ook eens een keer tweets in plat de roet zal doen, maar dat doet er nog niet. En als hij dat dan doet, niet alleen maar één plat, oude plat, maar ook eens een keer één plat over de zaken die er bezig wordt. Dus ze heeft veel te maken met boeren. Ze koopt ook van boer zelf. Dus ja, dat logisch dat daar veel mee bezig is. Maar ja, kijk, met eure sprake zullen ze veel meer aandacht kunnen trekken voor de bevordering van de acceptatie van die sprake. En ik denk dat dat niet alleen van Annie moet afhangen, maar van ons allemaal. En om de sprake te bewaren, heel iedereen in nodig. Kijk, ik zit er nog wel niet op te af te geven op die oorlog dingen, maar ook die moeten in staat worden hullen. Want die hoort er ook gewoon bij. Dat is geschiedenis. Kijk, dat is mooi om te bewaren. Maar dat moet niet het enigste zijn. Net als dat het moderne niet het enigste moet zijn. We moeten niet inboeten, zeg maar. Wie heeft net zoveel bestaansrecht? Onze sprake heeft net zoveel bestaansrecht als iedere andere sprake. En alle systemen en structuren en instituties wat er nog in andere spraken zit, kan het ook in het plat geven. En ik denk dat we daarom moet vasthouden. We moeten niet zomaar een kop laten hangen en zeggen van ja, maar goed, misschien is er dan toch maar niet zoveel meer van te rennen. Maar ik denk dat juist, nee, dan hij de strijd al opgegeven. En dan schep je ook een bepaald precedent voor leur om te zeggen van ja, het heeft toch geen nut meer, want die gelooft er zelf ook aan niet meer in. En ik geloof er nog wel in. Ik heb er nog heel veel platten gehoord dit weekend, ook van jongelui. Geen enkel probleem. Ook heel veel niet. Ook prima. Maar ja, leur kijkt bijvoorbeeld ook heel slim naar procenten en zo. Ja, 1% van de jonge leur kan je nog plat. Nou, maar hoeveel leur zit dat in het echt aan? Als kijkt naar dat er alleen in Twente aan 720.000 leur woont. Daarvan kan je het 1% plat. Dat is toch nog altijd, dan moet ik even rekenen, dat is nog altijd 7200 leur. 7200 jonge leur. Dit kan je het. Er is sprake met nog maar 3 sprekers, of 2 of 1. Dat alleen het twijs aan duurt 7200 jonge leur bij de kuier. En dan hebben we nog het Sallands, en dan hebben we nog het Dries, en het Grunnings, en het Achterhoeks. Ook allemaal 1%. Nou, reken het maar uit. Dat is nog best wat. En dan heb je alleen nog maar oude jongelui onder de 18 geloof ik. En dan heb ze ook nog een scheiding gemaakt in van 18 tot 24, van 24 tot, of van 24 tot 29. En van, en zo hebben ze bepaalde leeftijdsindelingen gemaakt. Maar als je het puntje bij Pelke koopt, zit er nog wel aardig wat jongelui die dat wel kuiert. En er wordt ons altijd zo heel strak vuren, of zo heel zwart vuren schilderd dat het haast voor is. Maar ik zeg altijd, zolang het er nog minstens 1 spreker is, heeft een sprake volledig bestaansrecht. En dat geldt voor alle minderheidsspraken. Volgens mij heb ik wel weer een mooie nennen van mij overkwaakt. Ik hoop dat je het mooi vindt. Vind je het mooi, doe het in een duimpje. Like ons, volg ons op YouTube. Binnenkort ga ik eens een keer met een oorlijke kundigheid kijken. Net als dat ik dat met Gaston Doran heb gedaan. Ja, wie hebt heel wat te bekwaken. Ik ga kuien met Chris Kanter. Chris Kanter is een oorlogkundigheid. Die ken ik nog van hoe de Wikipedia tiet. Hij schreef in het Dries en het Noord-Alberiessels. Ik in het Twijs en dat ging allemaal prima naast elkaar. Hij heeft er wie zijn eigen ideeën over, ik het minder. En wie kunt daar zo'n huffelijk oude disten, dacht me zo. Ik weet niet of er de komende weken aan toe kom om een podcast te maken. Want ik ga lekker even ertussenuit. We gaan fijn met vakantie. Maar dan weer daar tussen.
Maar als je me mist, dan moet je de oude filmpjes nog maar een keer terugluisteren. Leuk, ik zal zeggen, laat toe kapot koken. Ik treed na, ik ga over dan. Ik zeg, aju.